Laat me nooit meer gaan, zingt Davy Gillis. Maar we hebben hem moeten laten gaan, Tom, want hij had nog een optreden vanavond. Maar ondertussen is Piet van Hout erbij gekomen. Dames en heren, u herinnert zich misschien nog de meesteroplichter in Vlaanderen. Wel, hier staat hij voor ons in de studio. Dag Piet, welkom. Dag Kurt, goedenavond. Ja, goedenavond Piet. Piet, je hebt een autobiografie geschreven. Ja, over jouw leven, over al jouw dingen dat je hebt uitgespookt. Hoe ben je daartoe gekomen? Heb je die zelf geschreven? Ja, ik heb mijn autobiografie eigenhandig geschreven. Ik heb daar meer dan 5 jaar intensief aan gewerkt. En ik ben heel blij dat ik hem vandaag kan afmaken. Hij is af, hij staat klaar. En heb je al een uitgever ervoor? Wel, er zijn een aantal uitgevers die het willen uitgeven. Ik ga het uiteraard niet over één nacht ijs, maar... Het is heel mooi dat ik dat heb kunnen maken. En zelfs vandaag is er al een beslissing genomen dat het later wordt in een film gemaakt. Ja, want ik wou net zeggen, jouw leven, dat is precies een film, hè. Wat heb je niet allemaal uitgespookt in jouw leven? En ben je ooit naar de gevangenis moeten gaan voor al die oplichterijen? Goh, ik ben... Men heeft mij in de jaren 90 voor al deze fratsen... destijds een interneringsmaatregel uitgesproken. Ja. En goed, op een gegeven ogenblik heeft de commissie daar een definitieve vrijstelling voor uitgesproken. Maar het gaat momenteel met mij heel erg goed, ja. Ja, oké. Je hebt daarvoor je liggen een arrest, een rechtszaak? Goh, ja, ik kan u meedelen... 93% van de cassatieberoepen in België door advocaten ingesteld worden als onontvankelijk en ongegrond door het Hof van Cassatie afgewezen. Mm-hmm. Ik ben de eerste Belg met een cassatiearrest met verbreking gerealiseerd in mijn persoonlijke naam. Ik hoor dat advocaten voor een raadsel staan. Men snapt niet, hoe dat iemand met BLO, Buzo Onderwijs, dit heeft kunnen verwezenlijken. Ja. Maar je zegt BLO, bijzonder onderwijs, maar ik heb wel gehoord dat je gaat studeren voor advocaat, hè? Ja, ik heb toch besloten dat ik ga proberen om mijn diploma in de rechten te gaan behalen. Dit zal heel moeilijk worden. Ik denk niet dat ik het zal halen. Mm-hmm. Maar je kunt het wel proberen. Ja. Mm-hmm. Zeg Piet, wat is nu jouw, als ik het zo mag stellen, hè, jouw grootste oplichterij dat je hebt uitgespookt? Oh, ik denk niet dat ik ooit een grote oplichterij heb gesproken. Ik heb een aantal fratsen begaan. Zoals ooit op Schiphol werd ik door de minister-president Wim Kok verwelkomd. En dacht men dat de ambassadeur uit België eventjes op bezoek kwam. Ja, je en had het ook zo doorgegeven dat je ambassadeur juist, en heb ik, een aantal, was. Heb ik een aantal weken met een aantal boeings heb ik daar een beetje kunnen vliegen. Allemaal zo van die leuke, grappige dingetjes, ja. Ja, en je bent daar nooit voor veroordeeld? Men heeft daar nooit een gerechtelijke vervolging voor ingesteld, omdat men anders de samenwerkingsverbanden tussen Nederland en België zou gaan schaden. Ja. Ongelooflijk, hè. Zeg, we hebben een clip klaarstaan. Hou je van muziek, Piet? Ik hou van heel veel muziek. Luc Kaals, je denkt maar dat je alles mag van mij. Een beetje toepasselijk nummer eigenlijk. Oké.